Zate Hermanieke, erg mooie troep. Is wel een hele leuke naam met de kredietcrisis nu, hè? Jazeker. We hebben altijd kredietcrisis gehad. Nog 82 gehad. En wie heb je dat dan opgelost? Ja, dan moesten niet te veel praktiseren. Goed doorgaan. Dat is een ding wat zeker is. Gewoon doorgaan. Toch weer nu ook, hè? Jo, weer ook, hè. Amuseren. Amuseert u. Zelfs de president van Amerika is hij present bij de goed optocht Bontensturm in Maastricht. Maar ik kan niet tip om die van ons. Zien hoe lustigheid. Die het niet mag. En nogmaals, maak even op de foto.